Waarom een gezamenlijke IJmeiviering? We zijn nu in de helft van de Zeeuwse gemeente al aan het samenwerken. De andere helft wordt ook intensief samengewerkt, dan niet direct als één fractie. En ook in de Provinciale Staten nu, sinds de verkiezingen. En het leek ons dan een logisch vervolg om ook de IJmeiviering samen te doen. Mooi. Ja, ik zou haast zeggen niks aan toe te voegen. En dat is het mooie. Ik vind het een mooi complementair geheel aan elkaar. Dus wat dat betreft, je merkt dat iedereen gelijk thuis komt. Dus niets dan lof daarover. En de bezoekers vandaag, meer rood of meer groen? Nou, ik ben een beetje aan het inschatten. Ik zie toch wel rood-groen, hè? Ja, nee, ik durf geen overwegende kleur te geven. Ja, ik durf het ook niet te zeggen, hoor. Ik zie heel veel bekenden, maar ik ken ook heel veel GroenLinksers. Dus ik denk ook helemaal niet meer zo in die termen, eerlijk gezegd. Nou, het spreekwoord zegt, rood en groen is boerenfatsoen. Fatsoenlijke agrarische politiek. Daar zijn we helemaal voor. Ja, hoor. Laten we doen. Een goed inkomen voor de boeren. En een duurzame en groene landbouwsector.